Bij de eerste training van Excelsior zien we veel bekende gezichten. Want de spelers van de Kralingse club hebben hun contract verlengd of hadden nog een doorlopend contract. Jef Stans en Sander Fischer, Daan Bovenberg en Tom van Weert. Veel basisspelers van het successeizoen zijn gebleven op Boudestein. Ook Galit Karami verlengde deze week zijn contract. En dat terwijl hij na een blessure vorig seizoen opeens zijn basisplaats kwijt was. Ja, kijk, ik krijg deze vraag vaker en ik heb het vaker beantwoord. En ik ben er niet uitgezet. Ik kwam terug van een lange blessure en ik ben nooit gelijk fit geweest. Dus de trainer die heeft mij ook uitgelegd van Galit, ja, we zitten nu in een bepaald tempo in de eredivisie. En het lijkt me niet verstandig om je meteen weer te zetten. En je zat de laatste vier wedstrijden, daar stond ik er gewoon weer. Dus ja, ik voel niet dat ik gepasseerd ben. Het is meer van voorzorgheid dan dat ik gepasseerd ben. Eén ding valt nog op. Je hebt nog wat hinder met de kledij, geloof ik. Ja, de broekjes zijn wat groot. Dus ik hou niet van grote broekjes. Dus ik probeer er veel naar binnen te stoppen. Ja, ik denk dat bij de competitie start dat allemaal wel opgelost is. Ja, dat hoop ik ook, ja. Er zijn ook nieuwe gezichten in Kralingen. Doelman Philip Courto. Hij komt over van het gedegradeerde FC Dordrecht. En de 19-jarige Mike Havenkotte van FC Utrecht is op proef. En Brent Dikouwas is een aanvaller. Vorig seizoen maakte hij indruk in Volendam. En nu wil hij het ook op het hoogste niveau gaan laten zien. Ja, zeker. Dat zijn ook mijn doelstellingen. Om dat wat ik daar heb laten zien, om ook hier te laten zien. En hopen dat het ook zo goed uitpakt als mijn laatste jaren. Ja, is dat één op één te kopiëren, jouw speelstijl? Of moet je ook dingen aanpassen ten opzichte van eerste divisie voetbal in zijn algemeen? Ja, dat weet ik nog niet. Dat is nog afwachten. Het is de eerste keer dat ik eredivisie niveau aan ga gaan. Ik hoop dat het gewoon hetzelfde kan blijven dan hoe ik dat hiervoorheen deed. Maar er komen natuurlijk heel veel aanpassingen bij en allemaal soorten tactieken en zo. De belangrijkste nieuwkomer tot dusver is allicht deze man. Trainer Fons Groenendijk. Het is geen gemakkelijke klus om Marinus Dijkhuizen op te volgen. De eerste trainer sinds Rob Jacobs die Excelsior rechtstreeks in de eredivisie hield. Maar met deze selectie komt hij misschien wel een beetje in een gespreid bedje terecht. Ja, zo makkelijk is het natuurlijk ook niet. Ik ben er natuurlijk ook wel ingedoken. Ik heb een mini-analyse op losgelaten. En de groep beaamt dat ook. Er zijn genoeg dingen die ook beter kunnen. Daar moeten wij aan werken. Als je achterover gaat leunen, heb ik net ook gezegd in mijn eerste praatje, ja, dan is dat achteruitgang. Je moet als speler altijd beter willen worden. Dat is gewoon een eerste vereiste. En als je nu meegaat in die euforie, ja, dan denk ik dat gevaarlijk is en dat moeten we zeker niet doen. Daarom heb ik daar vanmorgen meteen iets over gezegd. Goed werk dus achter de schermen van Ferry de Haan. De directeur van Excelsior heeft ook groen licht gegeven voor de verbouwing van het hoofdgebouw. Zoals hier te zien is, zijn ze al druk bezig. Eerst de tweede wels van het nieuwe seizoen zal daar misschien nog wat hinder van zijn, al proberen ze dat bij Excelsior te verhinderen. Ja, wij gaan ons hoofdgebouw gaan we aanpassen, verbouwen. En daarin zullen we bovenin onze businessruimte, die zullen we renoveren. Het restaurant zal aangepast worden. Er zal opgebouwd gaan worden daar aan de zijkant. En de entree die zullen wij verplaatsen, waardoor je boven een grotere ruimte kan krijgen voor onze businessclubleden. En ook als deze verbouwing klaar is, zijn de ambities van Excelsior nog niet verzadigd. Na de nieuwe stoelen op de tribunes willen ze op termijn ook nog altijd de hoeken dicht gaan bouwen, om zo meer toeschouwers te kunnen huisvesten. Iets wat altijd onnodig leek, maar net als vorig seizoen denken ze in Kralingen elk thuisduel uitverkocht te kunnen zijn. Het belooft dus een mooi seizoen te worden. Zeker als ook alle beoogde versterkingen van de Haan nog eens werkelijkheid worden. Nee, we zijn zeker niet klaar. Of het de komende weken al zal zijn, dat waag ik te betwijfelen. We zullen ook jongens op stage laten komen, omdat wij de stelregel hebben. Het moet toegevoegde waarde zijn, dat klinkt allemaal heel simpel, maar het moet wel een toegevoegde waarde zijn en een aanvulling op hetgeen wat we hebben. Want het ene poppetje vervangen door het andere heeft niet zo heel veel nut. Dus we zijn zeker niet klaar en we willen ons echt wel gaan versterken. Aan welke posities denk je dan vooral? Ja, eigenlijk in iedere linie moet er minstens één bij. We hebben nog links aan de buitenkant of een buitenspeler. Het middenveld zijn wij onderbezet. Zeker nu nog met Kevin Vermeulen en Luigi daar nog twee blessures hebben, waarvan het onduidelijk is hoe lang het nog gaat duren. We willen een centrale verdediger erbij hebben en in het doel moeten we nog wat gaan doen.